Stop, ich hab ihn noch. Doe het niet, moed. Ja, maar die. Mom, ze deed niet hier benarten. Okay, Mialis, wir sind hier nu op een stap. Dat zal zaaiheid zijn. Dat zij Wota drinken, dat je krof en mouthanten schaffen. Ik wil me hier de gonspaste haken uit mijn bek. Nee, de Jan Hans de Tjil waar de prof gonspaste hier uit te lezen. Maar ik wil deze nemen, dat is niet smaken. Maar daar kan drinken met Wota. Mij veel geen Wota. Niet voets van Smart zal zo eenkoppig zijn. Maar dan gehoord die de haak om te schaffen. Hierna, hier zijn extra plan und ich habe einmal was uithaken, aber das soll nicht passieren, denn das soll ja abhusten. Dort wo ich nicht. Jetzt dort nicht inhaken. Maar nou doe het niet. Wat is voets van Smart om je best maar de chips? Ik spoes bloos. Dat is niet spoes te mee. Schaf die bloos. Ja, maar ik nog even bien. Oh, join. Hey, ik hoor wat je dacht. Wij willen vielleicht wat zingen van jou? Zing? Jo. Wow. Martha, was die dan met me zingen? Nee, die schaf die bloos. But if you don't want to get shine, wordt de dag heel boezie daar gewoon. Wat dan zing? Wel niet online. Kost mama vrouw. Mom is drak. Blijf voor dan alleen. Een beste zin. Nee. Hey, vielleicht een game. Heb je dan een game spelen? Jo, Welby? Jo, wat voor een game? Wer wordt eerste der die vraag krijgen? Dat is gewoon goed. Wat heb je hier van? Oh, ik weet. Je kan niet spelen, de eerste vraag heeft kom houden. Dat jij je bent. Nou, dat leg ik niet. Ik kan zelf staan. En schaf bloos. Dat hielt zich niet in schijn gewoon. Kijk maar, wat zag Martha schof net. Oh, maar dat is een inkopje. Ja, zo geloof ze als te shoot om schaffen. Als buiten is best zo heet 3 laten worden zo Frues. Dat je best van Smart om waar van mij pluderen, dat wil je mee zo, ja. Na ja, Mialis, gizan waren so vergrunzt am Maut, ich komm, denke ich mal, waren mit Wota. Okay. Martha, komm auch. Nee, niet veel geen Wota. Geen Wota. Oh, ik heb nach mijn vingernail afgebreid, ganz verblatt gemerkt. Wist het ook, hoe je dan bladje heeft. Dankzij, mama. Dit zijn. Jo, dat viel ik zo, ja, dankzij. Okay. Wat gleich? Vielleicht, Luther, wenn wir sind vorig, habe ich eine Gorsgun. Jo, Welby? Ja, ich sag laat wat zegt door, dat ik wel kijken. Je doet je bloos spoden. Kan je precies reden van goed? Zeg je. Anne, meinst du met de kleine boompjes? Ja. Oh, dat was zo smaak. Ik wil niet rock maken. Doch ik kan het ons nog een beetje kwijtbrengen. Oh, voor de jong die gelegen is. Jo. Wat van John? Door de Hendrik. Hendrik? Ja. Wat van Hendrik? Hendrik Brien. Ja, dat heb je. Giet ik gewoon van. Hij laat niet smaak. Vielleicht wordt hij niet rock lijken. Ja. Was die ook een rock maken? Ik spoed je bloos met jou. Ik besteed de reden van een godsgoed. Ik kan wel spelen. Hij zag eerst wat zij deden met haar vingernails peelen en roeren, wegen zij weer zo schwinsch. Oh, geloof ze, we zijn op een stap, die worden schwinsch worden. Kraak. Ze kon looten uit een huis gaan en boeden. Ik geloof niet dat je om je boot gaan. Ik stink, weet je. Ja, we zijn fan. Die weet niet. Wil je drinken? Anyways. Dat is best kopje van je hoe aan buiten van jou. Nou ja, dat is het. Ik geloof ik wil eerst maar waar van Wota drinken. Ik maatloos. Ik wil mes voets toe zijn. Mama, kon ik Wota niet daar zat? Jo. Wat gleich maar, dat kan zo ook was nog maar één kopje zijn. Mir fehlt nicht Wota, alle 5 Minuten Wota. Ich sage nicht so ein kleines Kinderski.
Das Kind kennt viel Wota. Wat een drink. Wow. Martha, nu kan man drinken met Wota. Wie veel tjem Wota? Halleluja. Deze bladgerie heeft me de schoon oorzaak gewoon schwinsch geworden. Danke. Bitteschön. Wissen we dem Jan wohl doen? Oh, nu val ik niet opgefresht. Oh ja, geen Aufsicht, mijn Beine fallen sich heel beter. Was soll aufgefallen, Martha? Wat hoor je niet zo van deze stot is? Nu schoft u, kleintje. Vind hem Jan spelen, maar er niks aan wat bij ons in de school. Okay, Mialis, nu sieht Börstal und dort soll er schaffen. Das gibt mal da vor dich hier. Wie down? Martha ist bloß so zag. Martha, kann man trinken mit Wota. Wie veel tjem Wota? Ik geloof Wota, wanneer ik een huis achter onder de boom zetten en een boek lezen. Oh, kan ik ook? Jo, wie kan dat? Hast du een boek? Ik ga niet buur. Niet? Wanneer ja? Ik leid laatste week aan het schrijven. Ja, je dan moet sterven dood schoffen. Wat wil je? Plus gewoon in je boom zetten, boek lezen. Zal ik alleen alles alleen doen, thuis? Nou ja, ik ben de oudste. Je kan aan de school. Oh my goodness, dit kruid is zo eenkoppig. Ik krijg zo smart ass. Wat zit je? Krijg zo één kopje is echt? Je ging niet al de baas te hebben, de baas te lezen. En nu nog gezegd één kopje is echt? Wie gaat de baaste? Du hast de baaste uitgelezen. Wanneer ik hem op een stap heb, dan moest je voets gewoon inlezen de baas te haak. Dat ga ik niet doen. Dat is toch. Hey, weet je waarom Martha zo jongens zijn dauer eenkoppig vindt? Ik vond dat er jong wordt niet gekomen zijn gisteren. Woon jong, de koelkapje, of de jong met de pakkels? De koelkapje. Zo, maar nu op hier met mij pluden. Die zijn plus of je hebt dat een jong gaat en je niet. Of jongste? Ja. Nee. Sabine. Na ja, Mialis, mir hier zu sagen, fällt ich mal waren mit Wota zu trinken. Komm, trink ich mal waren mit Wota. Okay, Und Martha, Mama. komm auch. Ik vind geen woede. Wir sind Tite mit Trouble wegen die. Trouble wegen mij? Wegen die. Wie zijn daar wat de trouble mee? Dankeschön, Mama. Bitteschön. Oh, das ist viel besser. Danke. Okay, die dort soll er fern schaffen. Jo. Wie wil zelf heen schaffen? Hey, ich konnte was hier gedacht auch. Vielleicht, wenn die was vor dich mit dem Jörg, dann kann ich tischen und dann kann ich den lesen. Jo, wer wie? Ja. Und wenn dann taub unter den Baum, kann ich vielleicht was Obeln bringen, vielleicht was Käse. Blind in? Jo, In je boom zetten? das wird scheinen gut. Nun mal doch. Kannst du auch kommen? Dat is mijn vraag met schaffen, wie komt hou. Ik hou mes vraag. Martha, trinken mit Wota. Wie veel geen woede? Okay, wenn der dann ist, besser, dann kannst du mich. Wo? Ich habe mal gesagt, mir ist frech. Ich glaube, die wirst du gewinnen. Ik weet Hey, sagst du, was er je jong deed laatste week, wat hij deed er brengt? Wat? Wat bloem, wat de kriepbloem. De kriebelen? Ja. Krijg je stuk? Ja. Wat ook krijg je smaak doen. Wat kijk je maar? Laat krijg Ik je bloos stroom. me houden. Op hier met, je bloos dam gaan over mij. Wat van de zesteren haak? De baas. De baas is art. Vielleicht sollst du es nicht so leicht mehr an. Schaf je bloos. Ah, tell me de teuer staat. Dort is gezegd, mensen had ze de opgehaald. Hey, so sollst du nicht aufgetan. Das ist nicht fair. Akku, Mama, klauen. Hoe klein mama wordt je ongens bis waar woede je. Dat wordt je kwam van mij van smars ongens mij schubsen. Handschmieden wel. Basterien die in lezen. Hast du eine Foto, okay? Ja. Okay. Man, dat is een kopje dollar, vind ik. Så krijg je beter soms. Wel gaan we zo'n alles doen voor haar. Met onze reden en wel zij gaan we zo'n arje rij ook doen. Tyle. Ja, nu har ik vraag. Ik kon huur. Die hast je van. Ik zei mes voor ik naar morgen kom.
Kijk je maar, mama, ze had wat plan uit je haken. Wat kruid heb je doen? Over de rest van euren. Da bloß ein Bett Wutter trinken und jetzt erhalten. Okay, mama. Dat heb ik niet gedaan. Dat heeft Hannah. Wat is du ha ik niet gedaan? Maar die had wat Wota gedronken, dat was klaar geen ding. En ik had de plan niet haken en al de kruid even looten. En würden wir nicht ans Morgen uns dood schaffen. Oh, wat ist das Geruch? Die stinkt. Wo schweißt die so sehr? Kriegst das Ding jung? Hannah, komm, trinken Bett Wutter. Ja. Mama, Martha fällt Wutter aus, was passiert? Martha, dat is mir so leid. Ik ben sorry. Du mich vergeven. Was passiert die? Wenn du jetzt Wutter getrunken, dort leben die Wutter getrunken, dann muss das nicht passiert sein. Wir gehen an den Dach legen, waren immer von das Leben die Wutter trinken, aber nehmen uns nicht Zeit. Immer war kommt der Heilige Geist und sagt, nimm Zeit für mich, trink von mein Wutter, aber in ein Tag, dann sei wir sind bloß Termeut. Wenn du nach keinmal hast von das Leben die Wutter getrunken, dort auf näher zum ersten Mal. Hier, trinken mit Wutter. Dat schmeckt so schön. Und nu vor mir die Geschichte bei Jesus nicht in, warum scheinbar heute nicht für die Wutter, heute für mich.